Goedenavond, je kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij een botsing tussen een lijnbus en een vrachtwagen zijn gisteravond rond 6 uur 17 mensen gewond geraakt. Het gebeurde op de N62 bij de afslag Serenhoek. 4 slachtoffers moesten met een ambulance naar het ziekenhuis. Over hoe het met hen gaat worden geen uitspraken gedaan in verband met privacy. Vanwege de grote hoeveelheid slachtoffers is het Rode Kruis opgeroepen om de lichtgewonden op te vangen in de kerk van Serenhoek, waar een noodhulpcentrum werd ingericht. Volgens het Rode Kruis is het zeldzaam dat ze worden opgeroepen in Zeeland, laat staan voor zo'n grote inzet. Ja, het is altijd de adrenaline natuurlijk van wat treffen me aan, want het is zelden dat wij opgeroepen worden. Maar als we moeten komen, dan is het ook echt nodig. En dan is het inderdaad van, ja, wat tref je aan? Dus het is altijd wel even spannend. De lichtgewonden hadden vooral last van kneuzingen, blauwe plekken en kleine snijwondjes, opgelopen door de klap en het rondvliegende glas. Gelukkig zat er niemand rechts voor in de bus, waar de klap het hardst was. Ze hebben heel veel geluk gehad dat er geen mensen daar zaten. Want dan was het misschien wel veel ernstiger geweest. Hoe kijkt u erop terug op deze toch wel bijzondere inzet? Met trots. Ja, omdat het heel zeldzaam voorkomt. En we gewoon laten zien dat we ervoor staan. De politie is nog druk bezig met het onderzoek naar het ongeluk. Er gloort weer hoop voor het met sluiting bedreigde panorama Walcheren. De tentoonstelling moet weg uit de Onze Lieve Vrouwenkerk in Vlissingen vanwege de bouw van zorgwoningen. Daarmee leek het doek te vallen voor de tentoonstelling. Maar in de afgelopen week zijn er meerdere tijdelijke alternatieven aangeboden. Zo wil Museum Veren 2 doeken tijdelijk exposeren en is er een mogelijke nieuwe locatie aangedragen in een voormalige bunker bij de boulevard in Vlissingen. Of dat laatste een serieuze en haalbare optie is, moet nog worden onderzocht. Het was vorige maand even paniek in Filipijnen toen schoolkinderen hun zelfgebouwde hut moesten afbreken na klachten over geluidsoverlast. Maar goed nieuws, sinds deze week hebben de kinderen een nieuwe plek voor hun hut gevonden, een stuk verderop. En die nieuwe plek bevalt de kinderen zelfs beter. Ja, hier zijn er weinig huizen, dus er zijn ook weinig mensen die hier een klacht in kunnen dienen. Dus ja, we kunnen hier gewoon spelen. En intussen, ja, als we ons vervelen, kunnen we gewoon hier bij de wedstrijden die hiernaast kijken. Het verhuizen van de hut was een behoorlijke klus. We hebben met een paar ouders naar hier verplaatst in stukken. Maar dat was toch niet het ideale. Dus we hebben hem uit elkaar gehaald en we hebben met de kinderen een nieuwe gezet. De kinderen hebben zelfs uitbreidingsplannen. Nu kunnen we nog verder bouwen en anders was het gewoon over. En dan moeten we volgende zomervakantie weer helemaal opnieuw beginnen. Dat hoeft dus niet meer, maar hoe lang de hut hier kan blijven? We hebben afgesproken tot oktober. Maar we hebben hem nou zo goed gebouwd dat hij echt wel heel stevig is. Dus we gaan proberen dan te vragen of hij langer mag blijven. Ook omdat hij nu een beetje verstopt staat in de bosjes. Dus niemand heeft er last van. Bij de kustlopen halve marathon in Vrouwenpolder is er al snel een kopgroepje van 5 met in het wit Tim Pleiten uit Vlissingen. En de anderen zijn Eritreërs en Ethiopiërs. De kopgroep is dan teruggebracht naar 4. Zij lopen op het strand tussen Vrouwenpolder en Oostkapelle. En ook Baski Kidane, die in Poortvliet woont, die is er dan als eerste vandoor gegaan. En daarachter zit Jonas Rezene. En die komt uit Hardenberg. Die is op uitnodiging van die Kidane hier aanwezig. En Tim Pleiten loopt er nog steeds op de 3e plek. En dan hebben de 2 Eritreërs elkaar gevonden in de manteling. En zij gaan samen richting de finish in Vrouwenpolder. En daar blijkt dan die Rezene als eerste aan te komen. En hij heeft 5 seconden voorsprong op zijn landgenoot. Tim Pleiten is dan de nummer 3. En bij de vrouwen wint Ada Geuze uit Middelburg. Een verrassing voor haar. Zij had nog niet zoveel getraind, maar komt hier toch als eerste aan. De dag die startte vandaag met sluierbewolking en in het binnenland een mistbank. De mist die loste snel op en in de middag bleef het overwegend zonnig, maar er zat ook wel regelmatig wat hoge bewolking. Vanavond en vannacht houden we de sluierbewolking en koelt het af naar zo'n 11 tot 16 graden. De wind die blijft ook zwak tot matig uit het oost tot zuidoosten waaien. Dan morgen, dat wordt een tropische dag, zonnig en warm. De wind die voert nog steeds warme lucht aan uit het zuidoosten, wat zorgt voor hoge temperaturen.
Aan de kust wordt het dan een graad of 28, maar landinwaarts krijgen we de tropische 30 tot 31 graden te zien. De dagen daarna draait de wind weer naar het westen, wat de aangevoerde lucht koeler en vochtiger maakt. Iedere dag is er kans op een lichte bui, maar ik vermoed dat de meeste neerslag oost van Zeeland zal gaan vallen. De maximumtemperatuur die zakt ook weer terug naar zo'n 21 tot 24 graden. Dit weekend wordt dus een tijdelijke opleving van de zomer. En tot zover. Straks dan ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.